25 people have been murdered in Cape Town over the weekend, this despite a heightened army presence in the crime-ridden areas. A police officer was also gunned down in Delft while on duty on Saturday night. Aisha Ismail is following the story for us. She joins us now live. So Aisha, 25 murders this weekend alone, despite those soldiers on the ground. Die hier in het fort hebben niet zo van wat die moeddaden wat hij gedaan heeft, ik heel elke aard voor mijn kind, want dat was mijn blondpot, ik was niet mijn kind geweest. Hij was altijd samen met mij geweest. Hij heeft mij energie weggevat aan mij. While LGBTQI identity was being celebrated at the Pride Festival recently, gay people were being murdered and raped on the Cape Flats, allegedly because of their sexual orientation. Wat kan ik zien? Ik verbaas me niet. Alles raak ik weet die wand toen mijn nazi gaan niet. Praten wat steer voor een noemen, daar geen lijf brigade. Die oos is goed en afbreken, doe het maar, kost daar niet samen. Jere ja op mijn nazi. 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 Samen gespeeld toen hulle klein was. Nou wordt er gevoeld om zij praten zit in een leekswaar. Zeg maar, maar hij is geblindeerd, die noemen zo. En nou zal hij moet uitstaan. Patty kijk je neer, ik is niet in mijn gevoelens. En ons land wordt regeerd, die comedians wat in stoelen zit. Laatste daar wat aankomt, plegen je gaan mijn bijbel. Krijg je gelijke kans, omdat ik breiner als hij is. Klom slangen niet om tes, community is winnenmus. Ons rappers voor mensen die is daar. Of het vissen is, wanneer komen ze opstaan. Ons kan niet buiten loopie, jengsters beperken ons vrijheid. Nou lieve ons uw slaven, toegekapt in cages. Vader zet jou handboe om mij. Ik raak bang als ik denk aan die wat gegaan het wordt tijd. Dalk was het jouw plan of dalk niet hulle mistake. Of dalk was het de lijn van verkeerde plek, verkeerde tijd, ey. Wat kan ik zien? Ik verbaas me niet. Alles raak ik weet die wand toen mijn nazi gaan niet. Praten wat steer voor een noemen, daar is geen lijf brigade. Die oos is goed en afbreken, doe het maar, kost daar niet samen. Jere ja op mijn nazi. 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 Altijd de racisme lachen vat tot ik het zelf ervaren. En nou kan ik het tegen, hij is een kak ervaren. Van in een moment in te voelen, ik is minder waardig. Zelfs trouwens een theorie wat die kak gestart het. Hey, ik weet zij moest toen zij nog klein was. Zo kon iedereen voor die tv zit. Maar deze gaat hij liever niet op bieren drank. Hij kennis mooi met haar manieren stank. Rippers zo'n rooi, van die kines terug. Yeah, mijn hart bloeit voor Zuid-Afrika. Je missen wat kan hebben als ons niet bij elkaar moet staan. Wat in steed doen is alles rond. Als Mandela die moet zien, ik zweer, hij draait in zijn graven om. Als we samen staan, kan we samen steken. Is die niet de ravelpiet of is die hier en nabij? Wat kan ik zien? Wat kan ik zien? Wat kan ik zien? Wat kan ik zien? Ik verbaas me niet. Alles raak ik weet die wand toen mijn nazi gaan niet. Praten wat steer voor een noemen, daar is geen lijf brigade. Die oos is goed en afbreken, doe het maar, kost daar niet samen. Jere ja op mijn nazi. Jere ja op mijn nazi. Jere ja